Dit is Warhorse, een bijzondere theatervoorstelling die tot duizenden mensen zien hebben. Een van de haatpersonen is het hinder Joey. Jong is Joey te gast bij de Hienstekeuring in Ljouwert. Joey is net een echt hinder, het is een pop met 3 acteurs erin. De Frieske Merje Renske zal jong met Joey optreden. Maar hoe zal dat gaan? Zal Renske die vreemde tjenspeler vertrouwen? Ja, dat is de afwachting. Dat is altijd spannend. Het zijn levende dieren. En dat is... wie zit er net bot doorheen en begrijp ik net. En dat is het belangrijkste. Want als die bang is, dan komt het heel snel niet door. Maar dat valt woord daar. Er moet dus repeteerd worden. Eerst even met elkaar in de kunde komen. Het gaat goed. En Renske lijkt het zelfs wel leuk te vinden. Kijk, ze gaat er zelf achteraan. Ik doe niks. Dat doet ze zelf. Joey ik, maar die mag niks zeggen. Maar G, hoe ging het? Fantastisch. Ja, helemaal niet gespannen. Even het neuseffect en het Joey die doet ook echt of dat het een echt paard is. Zijn oortjes gaan heen en weer, hij snuift, zijn staart beweegt. En dat is voor haar een stuk herkenning. Want Joey ging een paar passen naar voren en ze volgt hem gewoon. Nou, dat had ik niet verwacht. Dat moet Joen dus heel goed komen bij de Hienstekeuring in het WTC. Maar had je nou nog geen kaartje hebben? Het is uitverkocht.